Kijk maar. Op die ballen onderop. Daar stuurt hij door. Als de wind verkeerd invalt, dan duwt hij de vaan weg. En dan draait hij het roer beneden. Het grote roer wordt nu niet gebruikt. Nee, het grote roer staat vast. Maar dat houdt dan toch tegen? Nou, wat wou